Opening van exclusieve sigaren speciaalzaak en afscheidsreceptie van Maastrichtse topambtenaar. Tja, roken mag dan niet gezond zijn. En ik rook ook niet. Maar nu steek ik toch een sigaar op, want we zijn bij de opening van een heel bijzondere sigarenzaak, waar het roken van een sigaar tot een soort kunst verheven is. De exclusieve Antwerpse sigarenzaak La Casa del Habano is nu ook in Maastricht een vestiging begonnen. Cubaanse sigaren bestaat eigenlijk als verschillende smaken, gelijk een wijn, zoals je wijn ziet. Je hebt heel oude sigaren, gelijk oude wijnen. Ja, Grand Cru. Voilà. Je hebt Grand Cru, alles wat u wenst, heb je in sigaren. Eigenlijk een sigaar is belangrijk dat je kunt van genieten. Meer is het niet. En hier is de humidor, zoals dat heet? Dit is de humidor. Dat is een soort wijnkelder. Het is een soort wijnkelder, inderdaad. Ja. Wat voor een sigaar heel belangrijk is, is de vochtigheid. Ja. Dus een sigaar, mag niet te droog zijn. Nee. Een sigaar leeft. Dus heeft vochtigheid gelijk mensen lucht nodig hebben. Ja. Sigaar heeft vochtigheid nodig. Cubaanse sigaren. Ja, ja. The real ones. The real ones. Ja, ja. Ja, laten we maar eens kijken in die humidor. Huh? Je hebt het zelfs afgesloten, dus dat is echt serieus. Ja, het is afgesloten, inderdaad, ja. Het ruikt wel apart. Hè? Alsof je... Ja. De geur komt nog meer. Een soort dennesauna. Je doet dat open. En de rook van de sigaar, omdat vochtigheid heel goed is, komt dat los. U praat zelfs zachter, alsof we in een kapel zijn. Ja, voilà. Dus het gaat niet om zacht praten. Ik wil gewoon een goede uitleg kunnen geven om te weten wat een sigaar is. Hier heb je dus een collectie van hoeveel verschillende sigaren? Kijk, in Gamma of Cubaanse sigaren zijn 170 soorten sigaren. Bob. En hoeveel soorten hebt u hier? Allemaal. Oké. U denkt van op. Ja, geen half werk. Ja, nee. Ja. Het ziet er allemaal fantastisch uit, maar ja, heb je toch hier die verpakking met ja, roken is dodelijk. Ja, oké. Nou. Waar gaat dat in? Dus u kunt het ook bijvoorbeeld per doos kopen. Ja. Dat is gemaakt van zederhout. U kunt het ook kopen in een tube, gelijk deze. Ja, okay. Maar dan heeft dat minder smaak van zederhout. Dat is wat u zei, is heel persoonlijk. En wat is nu de meest exclusieve sigaar die u hier hebt? Kijk, exclusieve sigaren zijn er, voor mijn persoonlijke mening, alle Cubaanse zijn exclusief. Men zegt, Cubaanse sigaren zijn heel duur. Dat is een foute interpretatie dat die mensen hebben, of op de wereld staat. U moet zien, ik kan bijvoorbeeld een sigaar tonen. Dat is Rafael González, een fantastische sigaar. Een heel goede smaak, heel goed karakter om te roken. Het kost amper €2,50. Dat heb je een Cubaanse sigaar. Inclusief de belasting, de vis. Inclusief. Dus, men weet het niet. Men zegt Cuba, is duur. Nee. Natuurlijk, je hebt dure versies van sigaren. Ik kan je tonen, bijvoorbeeld deze, is een Partagas Grand Reserva Lusitanias. Die kost €120 per stuk. Voor een sigaar. Voor een sigaar. Dat is met de feestdagen. Dat kan. Maar nu, met name toch in deze tijd, de laatste jaren, wordt nadrukkelijk gesproken over roken en gezondheid. Hè? En u doet in sigaren, dus hoe gaat u daarmee mee om? En is er toch nog markt? Ja, anders had u de zaak hier in Maastricht niet geopend. Het markt bestaat wel. Ja.
Het probleem is, hoe meer u beperken, hoe meer mensen die gaan opzoeken. U moet zien, Fidel Castro Ja. wordt volgend jaar 90 jaar. En Churchill was ook vrij oud, hè, geloof ik. Hij heeft gezegd, around the country with a cigar and a glass of whisky. Ja, ja. Ja. Zo. Maar ik kan me herinneren, ik was zelf in Havana en ik rook niet. En ik dacht, kom, om een beetje sociaal te zijn. Er werd mij een Cohiba gepresenteerd. Ik denk, oh, als ik niet over de long rook, als ik niet inhaleer, dan kan ik die sigaar wel roken. Ik heb die hele sigaar gerookt, maar ik ben daarna toch een paar uurtjes even plat moeten gaan liggen. Oké. Hoe kan dat dan? Ik ga de reden zeggen waarom. Als je een sigaar rookt, ten eerste is het heel belangrijk hoe dat u rookt. Ja. Als je te snel rookt en u bent geen aficionado of iemand die dikwijls sigaren rookt, dan zakt uw bloeddruk. Ja. Door de nicotine die eigenlijk rechtstreeks Ja. via uw tong in uw bloed terechtkomen. Maar het hangt altijd af hoe lang dat je ook overdoet. Ja. Ik was te snel. Voilà. Of te veel rum erbij. Nee, roem maakt niet uit. Dat is een Cohiba, Ja, zo eentje was dat, ja. dat is de Esplendidos. Ja, serieuze sigaar. Ja. Hè? Heel goed sigaar, dat is eigenlijk een van de favorieten van Fidel Castro geweest. Kijk. En dan Lanceros. Zit ik toch in een goed gezelschap. Hoezo kwam je op het idee om na Antwerpen een volgende zaak te beginnen in Maastricht? Hoe kwam ik erop eigenlijk? Ik heb driehoeklanden. Na research dat ik gedaan heb, zag ik dat in de omgeving heel veel aficionados zitten. En Antwerpen is een beetje verder dan Maastricht. Ja, ja. Dus hier in de omgeving zitten sigarenliefhebbers. Ja, ja. Veel. Heel veel. Ja. In Limburg veel. Ja. Dus u gaat naar de markt toe, Ja. in feite. Eigenlijk wel, ja. Ja, ja. De gemeente Maastricht nam op een receptie afscheid van de topambtenaar voor beleid en stadsontwikkeling. Guido Derks gaat de komende jaren voor de provincie aan de slag bij IBA Parkstad. Een opmerkelijke en voor velen verrassende transfer. Ja, een fantastische stad, de mooiste stad van Nederland. Maar ja, na 5 jaar ga je al weg. Nou, dat noem je al. Ik denk dat je om 5 jaar heel veel kunt doen. Het gaat erom wat je iedere dag weer doet. En als je iedere dag er volledig voor gaat en hard werkt, dan kun je heel veel bereiken. En dan is het ook wel leuk om na 5 jaar iets anders te gaan doen. Of is dat sowieso een bepaald principe, zou ik bijna zeggen, van om de 5 jaar weer eens voor wat nieuws kijken? Ik denk niet dat het een principe is, het is meer iets in mij. Ik vind dat leuk om iedere 5 jaar een uitdaging aan te gaan. Ik kan dan echt iets doen in 5 jaar, maar ik kan dan ook weer op een gegeven moment, als dingen zich beginnen te herhalen, of ik misschien ongeduldig raak, weer een andere kluif vastpakken. Dat is iets persoonlijks. Zeg, en ik begreep dat ze als opvolger van jou eigenlijk voor 2 directeuren zoeken. Dat ja, wil wat zeggen eigenlijk. Zeker, ik heb een declaratie ingediend met terugwerkende kracht voor de helft van mijn salaris. Maar die is geweigerd. Maar inderdaad, er komen 2 nieuwe directeuren in Maastricht. Op een afscheidsreceptie wordt altijd hulde gebracht natuurlijk. Maar ik begreep toch wel dat op het moment dat bekend werd dat hij wegging, dat u eigenlijk stevig baalde. Ja, bij hulde hoort dat je niet graag gemist wordt. Ja. En dus we zullen hem inderdaad missen. Maar zo is het leven, het gaat verder. Maar natuurlijk er lopen altijd heel veel dossiers, belangrijke dossiers. Hij heeft goed werk verricht. Dan zou je graag willen dat ze iemand bleef, dat is waar.
Ja, hij komt bij jullie, bij IBA werken, maar hier in Maastricht, in het stadhuis, waren ze daar in eerste instantie niet zo vrolijk van geworden. Dat kan ik me voorstellen. Dus Parkstad en IBA Parkstad kan zich gelukkig prijzen dat dat toch plaatsvindt. Het zal een verlies zijn inderdaad voor Maastricht in de ondersteuning van al die dingen die hier gaande zijn. Het zijn er vele. En ik heb ook vernomen, en ik weet het ook, dat zijn werk zeer zinvol is geweest. Grote bijdrage in korte tijd. Dus het is een aanpakker en iemand die doorpakt. En ik denk dat dat bij IBA, want die is nog maar tot 2020, alleen maar nodig is. Nu is ook de vraag, hebben jullie een bepaalde klik? Want het gebeurt ook wel eens in bepaalde situaties van dat je aan de ene kant de creatieve man hebt of vrouw en aan de andere kant de zakelijke persoon. En als dan die klik er niet is, heb je gauw herrie in de tent. Ja, dat klopt. Je kunt hierover nadenken in de zin van, ken ik die persoon al langer? Heb ik daar het gevoel van en bij? Want je gaat een soort periode in en het is een soort verloving, een pre-huwelijk als het ware. Mariage. Mariage. Ja. En ik kan je zeggen, ik heb die klik wel. Ik heb het gevoel dat die klik er is, vanaf het begin. En als dat niet zo zou zijn, dan zou ik me al gemeld hebben.